verder skuif. Oh, dat is hij. Ah, dat is een kleintje. Kom hier, geen zak. Oké. Hier, ja, deze gaan eens niet bang dop. Wat ik wou doen, maar ik weet hoe groot het is. Ja, dat is hij. Ja, dan als je weer daar kant toe. Hier op in die kak. Je moet niet hard grijpen. Afvuis je nou. Dan weer die toons. Kom hier. Gooi dan niet zo die toons grijpen. Oké, goed jou. Mooi. Kom eens zo. Klein liter. Ja, want ook probeer dan altijd maar zo zacht als moontlik gryp. Het is een cobra, Gary? Kijk, cobra. Ja. Klein een. Ja, it's like step adult. Ja. Ek het enetjie omtrent dieselfde kleur en dieselfde grootte by die huis wat ek gisteraand gevang het. Ja. I just haven't had chance to release it yet. Gaan nou in. Thank you. Daar sê. Ja, Jeff sê hy vermoed hy was al hier 'n paar dae. Maklik. Deure wat oop